Het is gebruiksvriendelijk, veilig en heeft verschillende handige functies voor zowel particuliere als zakelijke klanten. Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met een verdwenen bestuurder van een jetski op Aruba die weer terecht is. Gisteren, zondagmiddag, kreeg de kustwacht op Aruba het bericht dat er een man was vertrokken rond 3 uur 's middags met een jetski, maar hij was niet teruggekeerd. Nou, de kustwacht is met de helikopter gaan kijken en vond een jetski 5 zeemijl uit de kust van Aruba. Ze wisten toen al dat de jetski was gehuurd door de 21-jarige Ecuadoriaan Angel Onofre Cedeño. Hij was niet bij de jetski. Ze wisten niet waar hij was. Ze hebben 's nachts nog verder gezocht. Maar rond 3 uur 's ochtends kreeg de politie het bericht dat de man aan de kust van Aruba was aangekomen. Volgens eigen zeggen heeft hij 8 uur lang gezwommen naar de kust van Aruba, omdat zijn jetski het niet meer deed. Hij is opgenomen in het ziekenhuis, daar is hij medisch onderzocht, maar volgens eerste berichten maakt hij het goed. Het is een 21-jarige man, zoals u ziet op de foto. Hij is in goede conditie, maar toch 8 uur zwemmen op zee is een bijzondere prestatie. Vigor betaalt aannemers niet en dat is schokkend nieuws. De Extra schrijft er vandaag over. Die laat ook vakbondsman Alcides Kova aan het woord. Die zegt dat er een lastige situatie is ontstaan voor de aannemers die voor Vigor werken. Al maanden voldoet het bedrijf namelijk aan geen enkele betalingsverplichting. En dat is problematisch voor de aannemersbedrijven. Die proberen contact te krijgen met Vigor. Maar elke keer als ze om duidelijkheid vragen, krijgen ze weer een ander verhaal en veel uitvluchten te horen. Ook hebben ze geprobeerd in contact te komen met de directeur van 2Base, Patrick Newton. Die heeft laten weten dat Vigor aan alle betalingsverplichtingen voldoet. Volgens de aannemers is er een situatie ontstaan waarbij ze niet meer werkzaamheden kunnen verrichten, terwijl ze wel contracten hebben, maar omdat er niet betaald wordt, is het voor een zeer lastige situatie. Centro Pro Arte is afgebroken. Sinds 1965 speelde deze schouwburg een belangrijke rol in het culturele leven op Curaçao, maar nu is het geschiedenis geworden. U ziet het op de beelden. Het is afgebroken nadat het decennia lang generaties theater, muziek en kunst bood. De afbraak van Centro Pro Arte gebeurt op een volledig gecontroleerde manier, geheel volgens alle veiligheidsvereisten. Dat heeft onder meer te maken met de aanwezigheid van asbest. U ziet op de beelden, het wordt afgebroken. De gebouwen in de omgeving die zijn ook niet meer toegankelijk. Voor een deel wel, voor een deel niet. Het is een grote operatie. En het is natuurlijk nu afwachten wat er gaat verschijnen op het terrein van Centro Pro Arte. Maar voor veel mensen heeft het altijd een belangrijke rol in hun leven gespeeld. Rijkaard houdt overal rekening mee. En dan heb ik het over minister Rijkaard. Frank Rijkaard van Binnenlandse Zaken en Koninkrijksrelaties zegt overal rekening mee te houden bij de acties van de Verenigde Staten rond Venezuela. In het tv-programma WNL op zondag zei de bewindsman dat we niet kunnen denken dat het lekker rustig is voor Aruba, Bonaire en Curaçao. Voorlopig is het dat nog wel, maar Nederland kijkt met argusogen naar alles wat daar gebeurt. Het is volgens minister Rijkaard niet de bedoeling dat de eilanden meegezogen worden in de plannen van Donald Trump, die zoals bekend al maandenlang bezig is met militaire druk voor de kust van Venezuela, volgens eigen zeggen om de drugsmokkel tegen te gaan. Nieuwe categorie subsidie voor initiatieven slavernijverleden. Dat is vanochtend bekendgemaakt. Het eerste tijdvak van een nieuwe categorie van de subsidieregeling voor maatschappelijke initiatieven transatlantisch slavernijverleden voor het Caribisch deel van het Koninkrijk. Een hele lange naam. Die gaat vandaag open. Stichtingen en verenigingen kunnen in categorie 2 een subsidieaanvraag doen voor kleinschalige maatschappelijke initiatieven. Daarbij gaat het om subsidies tussen de $10.000 en $25.000. En het gaat om projecten in relatie tot slavernijverleden, het organiseren van bijeenkomsten of evenementen die bijdragen aan de verwerking van het slavernijverleden en projecten voor educatie en kunstuitingen, waaronder tentoonstellingen en voorstellingen.
Dan gaan we naar een ongeluk met 1 gewonde. Dat gebeurde afgelopen weekend op de Tahitiweg ter hoogte van de kruising met de Bahamasweg. Hier botsten een familieauto en een pick-up op elkaar door het niet verlenen van voorrang. Een vrouw raakte gewond en klaagde over hoofdpijn en pijn op de borst. De ambulance heeft het slachtoffer naar het ziekenhuis gebracht voor verdere medische behandeling. Brand in keukenrestaurant. Dat gebeurde bij Eden Shopping Mall afgelopen zaterdag rond het middaguur. Kreeg de politie een melding van een brand. Direct stuurde de centrale een patrouille naar Eden Mall samen met de brandweer. Bij aankomst troffen zij een brand aan in de keuken van een restaurant. Deze veroorzaakte een grote hoeveelheid rook. De brandweer begon meteen met de noodzakelijke werkzaamheden om het vuur te blussen. De schade was aanzienlijk. En wij gaan even over naar een break. Bosaki kota dushi, orboting e liberdade de determinar bo futuro. Na momento que você sentir claro para comprar um casa, é profissional na Banco de Caribe te oferece guia sem igual. Sala espacioso, cozinha bom equipado, curral grande turno-flor e piscina para baixo calor. Esse é o poder de por escolher consciente e sem limite. Hopi Dushi. Traga você via WhatsApp na 432-3000. Banco de Caribe. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Vamos celebrar com Extra su 50 aniversario. Com un tremendo super mega campaña 50 años. Regalando más de 50.000 florines a premio. Entre otros, pasaje y estadía en Holanda para 2 personas. Estadía de Hotel Sandals, microwave, stove, frigider, cama, bondi gasolina, bondi comida y hopi más. Premio principal, un auto Kia Picanto. Busca Bocorán Extra Tour Dia, subir de website www.extra.cw y participar para Botadem. Suerte! We gaan al naar het carnaval. Dat is volgend jaar, maar er wordt natuurlijk heel veel voorbereidingen gepleegd. En onlangs kwam Beehives, dat is de organisator van het carnaval 2026, met het plan om als de trailers nadat ze de hele carnavalsroute hebben gereden, autobanden binnenkomen, dat ze dan niet helemaal doorgaan naar het Brionplein. Het heeft onder meer te maken met de geluidsoverlast al daar, maar dat ze eerder naar een zijkant verdwijnen. Maar nu is er onderzoek gedaan en die trailers zijn te groot. Die moeten wel, als ze eenmaal zeg maar de richting Brionplein vanaf de kant waarbij ze komen, dus de hele lange route van de Rodeweg, als ze die helemaal af moeten rijden, kunnen ze alleen maar tot de Brionplein doorgaan. Dus het plan was mooi, maar kan praktisch niet worden uitgevoerd. En dat bleek afgelopen weekend toen er werd gecontroleerd of de trailers daadwerkelijk een gebied voor een netto-bar naar links konden gaan of op een andere wijze naar links of rechts konden gaan. Dat is niet mogelijk en daarom is het plan afgeblazen. Dutch Caribbean Island Hopper die vestigt zich op Statia, op de luchthaven van Sint Eustatius, de F.D. Roosevelt Airport. En de regering van de overheid van Statia is heel blij met de vestiging, omdat deze nieuwe operationele basis van de Dutch Caribbean Island Hopper een belangrijke mijlpaal betekent voor het eilanden. Van daaruit zijn er meer vliegverbindingen met andere eilanden en de beslissing om de operationele basis op Sint Eustatius te vestigen versterkt de positie van het eiland binnen het noordoostelijk Caribisch gebied. Het zorgt voor betrouwbaardere verbindingen met onder meer Sint Kitts, Nevis, Antigua en Guadeloupe. En dat is belangrijk voor Sint Eustatius. Dan gaan we nog naar Sint Maarten. Die sluit het orkaanseizoen rustig af. Dat zegt minister-president Luc Merselina. Het orkaanseizoen van dit jaar is officieel ten einde gekomen. En Luc Merselina spreekt zijn oprechte waardering en dankbaarheid uit dat Sint Maarten en Saint-Martin dit jaar gespaard zijn gebleven van verwoestende stormen.
Dit seizoen is geëindigd zonder nationale noodsituaties en daarvoor danken wij God, aldus premier Marcellina. Maar even belangrijk is dat ik de mensen van Sint Maarten erken die alert bleven, zich verantwoordelijk hebben voorbereid en naar elkaar hebben omgekeken. Onze veiligheid is iets wat we samen als één eiland hebben ervaren. En daarmee heeft hij het orkaanseizoen gesloten. En dan gaan wij nog naar internationaal nieuws. We gaan naar Honduras toe, want de kandidaat die wordt gesteund door Donald Trump is in een nek-aan-nek race verwikkeld met andere politici. Honduras is naar de stembus gegaan. Vanochtend, toen ik dit bericht las, was iets meer dan 50% van de stemmen geteld. En de kandidaat Nasri Asfuera wordt gesteund door de Amerikaanse president Donald Trump. Zijn rivaal, Salvador Nasrallah, die zijn in een nek-aan-nek race verwikkeld. En de steun van Trump gaat gepaard met een dreigement om geen geld aan Honduras te geven. Hij zegt namelijk dat als zijn voorkeurskandidaat niet zou winnen, hij stopt met het geven van geld aan Honduras. In de aanloop naar de verkiezingen waarschuwde Trump dat Washington geen middelen zou verspillen aan Honduras als Asfuera, door Hondurezen Papi a la Orden genoemd, niet zou winnen. Aan het eind van de campagne verklaarde Trump dat Tito Asfuera de enige vriend van de vrijheid is en dat Honduras onder controle zou komen te staan van de Venezolaanse president Nicolás Maduro als hij zou verliezen. Het is dus heel spannend wat er gaat gebeuren en de telling kan nog even duren. We houden het voor u in de gaten. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. We zijn er morgen weer en ik hoop u ook. Tot ziens. Dag.